Vanaf volgende week maandag worden de bomen van de Elisabethlaan in Berchem gesnoeid. Omdat dit een gewestweg is, kreeg Berchem TV ter plaatse uitleg van het agentschap Wegen en Verkeer. Wel, het zijn behoorlijk stevige snoeiwerken. Ongeveer 75% van de grote takken gaat eraf. Dat is een ingreep om de bomen gezond te houden, om ook opnieuw te laten groeien. Maar dat betekent ook dat er wat hinder zal zijn. Zeker voor de geparkeerde wagens, die moeten weg. Er geldt een parkeerverbod tijdens de werken, net om te voorkomen dat er schade is aan de wagens uiteraard. Voor de rest moeten de mensen een beetje rekening houden met doorgaand verkeer. Auto's moeten langs onze werf doorrijden. Fietsers moeten opletten bij de werf, maar worden tegengehouden van zodra er takken zijn die naar beneden zouden komen. Waarom worden deze bomen gesnoeid en hoe lang is het eigenlijk geleden dat zij gesnoeid werden? Wel, zoals je duidelijk kan zien is het al ettelijke jaren geleden dat ze gesnoeid zijn. Het is dus hoog tijd dat ze gesnoeid worden, omdat de takken anders ook te zwaar worden en dat er risico bestaat dat ze vallen. Er zijn ook een aantal dode bomen bij. Wat gaat daarmee gebeuren? De dode bomen die worden verwijderd en er komen nieuwe bomen in de plaats. Voor de gezonde bomen blijft het enkel bij een snoeibeurt. Het zal wel een kale aanblik geven, hè? Ja, dat klopt. Het wordt stevig geknot. Dat wil dus ook zeggen dat het uitzicht volledig anders zal zijn. Daar moeten de mensen waarschijnlijk ook eventjes aan wennen. Maar we kunnen iedereen wel geruststellen dat in de lente gaan er al nieuwe knoppen uitschieten. En er komt op termijn zeker een nieuwe grote groene kruin aan die bomen. Hoe hebben jullie de bewoners van de Elisabethlaan verwittigd? Alle bewoners hebben begin deze week een brief in de bus gekregen met uitleg wat er gaat gebeuren en waarom we deze snoeiwerken uitvoeren. Daarin staan ook een e-mailadres en een telefoonnummer. Moesten er verdere vragen zijn, mogen ze altijd contact met ons opnemen. De snoeiwerken aan de Elisabethlaan zullen ongeveer 3 weken duren.